wij hebben al meer jongens met 80 B. Maar ja, het in doos. Ik ga altijd gaan, dus geen probleem. En alleen nog omdat het dichterbij is? Of, Qua tien staat op zich wel wat. Ik vind Almere wel een mindere ploeg. Ja, MVV ja, wel beter, maar ja, we zullen zien. Ik ben het echt in vorm. Dus heb ik 4-0 gewonnen. Dus, maar kennis van niet zeggen. Dit wordt een hele trip. Nou, dat maakt niet uit. We doen het voor de club, hè? 4 uur en gezellig toch? Ja. 4 uur heen en 4 uur weer om. Nou ja, als het maar met 3 punten terug is, dan maken we er wat moois van. Geen probleem. Heeft er vertrouwen in? Jazeker. Altijd. Hebben er wat vertrouwen in, heren? Ja, natuurlijk wel. 3-0. 3-0. Ja, we gaan gewoon winnen. Gewoon hier 3-0 of daar 3-0 en hier afmaken. Ja, inderdaad. Ja. Kijk, ze voetballen we met elkaar, dus niet afzonderlijk van elkaar. Dan scheelt een hele hoop. Sterke driehoek is er weer. We hebben Sipke. Sipke Hulshoff. Sipke? Sipke, onze trainer nou. Ja, goeie man. Absoluut. Ze komen niet van 3 punten terug. Dat willen ze hier niet weer hebben. Wij nemen ze met. We nemen de punten. Minimaal.